We gaan verder met vals trieste. Vals trieste is, zoals de titel al vermoedt, een trieste wals. En daar komen de mineurklanken heel goed in uit. En mineurklanken die zitten op de binnenrij van de bassen. En dat is, om precies te zijn, de bovenste twee bassen aan de binnenkant. D mineur is het, een D en een D mineur akkoord. D mineur akkoord. En een A. En een A akkoord. Dat is een majeur akkoord, heet dat, maar dat is verder niet zo relevant. Die bas gaan we vooral gebruiken. En de onderste twee bassen, dat is de bes bas. Bes en een bes akkoord. Die is in de duo trouwens ook, bes en bes akkoord. Dat is ook de enige bas die zowel in de duo als in de trek hetzelfde is. Het hele stuk wordt op deze vier knoppen gespeeld, dus we zitten voor het eerst niet op deze twee. We zitten het hele stuk op de binnenrij. We zetten onze vingers op 1, 2, 3, 4 en gaan vervolgens aan de rechterkant de melodie spelen. Die begint op 5 en die blijft tussen 5 en 4 en 3 binnenrij heen en weer gaan. Het is op zich een eenvoudige melodie. We beginnen op 5 van 3 tellen. 4 binnenrij met de besbas. En weer terug naar de 5 met een D-bas. En vanaf dat moment blijft het patroon van de bassen hetzelfde. Alleen in de tweede maat, dus nog een keer, 5. Tweede maat is een bes. Dan gaan we terug naar de 5. Dat blijft, vanaf dat moment blijft de bas D mineur of A, oftewel de bovenste twee. In het eerste deel van het walsje, in het tweede deel komt die best nog een keer terug. Met de derde maat is ook wederom een 5. Ook in de trek zitten we nog steeds. Dan 5, 4 binnenrij 5. En we gaan naar de duw, een 5 van 3 tellen. En een 4 van 3 tellen. En een 5 van 3 tellen. 5, 4 binnenrij 5. We zitten hem overigens te spelen met onze ringvinger. En de wijsvinger die schuift af en toe naar voren. De middelvinger schuift af en toe naar voren. Dan gaan we verder naar de tweede regel. Nou, ik zal de eerste even helemaal laten horen, want je hebt nu even de losse noten gehoord. We beginnen dus op 5. Bas. Dat is de eerste regel. De tweede regel begint op 4. Die doet eigenlijk hetzelfde, maar gaat een noot lager zitten op 4 en 3 binnenrij. En we zitten nog steeds op een D-minuur aan de trek. 4 van 3 tellen, gevolgd door een 3 binnenrij van 3 tellen. Gevolgd door een 4 van 3 tellen. En nu 4, 3 binnenrij 4. En we gaan de duw in naar een 4 van 3 tellen. 3 binnenrij van 3 tellen. 4 van 3 tellen de duw. Klein loopje, 4, 3 binnenrij 5. En dat is weer een opstapje om te herhalen, want dit deel wordt herhaald. En daarna gaat hij door naar het tweede deel. De tweede regel is dus als volgt. We beginnen op 4 binnenrij met onze middelvinger. Dan gaan we naar de 3 binnenrij. 3 tellen. 4 van 3 tellen. 3 binnenrij. 4 van 3 tellen. 4, 3 binnenrij, 4. In de duw, 4,
drie tellen. Drie van binnenrij van drie tellen. Vier van drie tellen. Vier, drie binnenrij vijf. Dus de hele regel klinkt. Het geheel van de vals trieste, eerste deel, klinkt als volgt. Let op die basvoering. En dan ben je klaar met een mooi loopje omhoog om aan het tweede deel te beginnen.